En ik zag dat het bestuur ons zag via zijn achteruitkijkspiegel. Dus ik dacht, wacht eens even. Als ik nou iets naar achteren ga, dan ziet hij ons niet, want dan zit ik in zijn dode hoek. Dus wij iets naar achteren. En weer naar voren. En weer naar achteren. En weer naar voren. En weer naar achteren. Die chauffeur die werd helemaal gek. Zat alleen nog maar naar ons te kijken en die klakt bovenop een open kadet van 1980. Met een echtpaar erin wat nog veel ouder was. Ja, toen was je bejaardenprobleem ook verloren. Maar ja, het was niet ons ongeluk, dus wij zijn er verder gegaan. Ik ben Michiel van den Burgt, ik ben theatermaker en ik kom hier op school een cabaretvoorstelling geven over verkeersveiligheid. Ik speel in mijn eentje de voorstelling en ik speel verschillende personen die of zelf een ongeluk veroorzaakt hebben of ja, een ongeluk hebben gekregen. Onder andere een dronken man die een kind doodrijdt, een meisje die een jongen aanrijdt met een scooter en ik speel ook dan weer de jongen die in een rolstoel daardoor belandt. En ik vertel wat ja, verhalen zeg maar, ook die met verkeer te maken hebben. Ja, het is wel belangrijk. Dit is het moment dat ja, de jeugd ja, de weg op gaat, wat meer zelf gaat fietsen, maar ook ja, misschien wat gaat drinken, misschien wat gaat blowen, dat soort dingen. Dus dan dat beïnvloedt je verkeersvaardigheid toch ook wel. En nou ja, over een tijdje gaan ze de weg op in de auto. Dus ja, het is wel handig om toch voor te bereiden om te zien van ja, als je gedronken hebt, dan is het gevaarlijk. En als je dit soort dingen doet, ja, dan kan dat en dat gebeuren. En ja, ik doe dat dan met wat heftige voorbeelden. Maar daardoor met grappen erbij, waardoor dat toch wat luchtiger is en dat je het toch 3 kwartier kan aanzien. Wat hebben jullie gedaan vandaag? Gekeken naar een man. En wat voor uitleg kregen jullie precies? Over alcohol en verkeersongelukken. ja, inderdaad. Hebben jullie zelf al een keer een verkeersongeluk meegemaakt? Nee. Niet echt, nee. En wat vinden jullie ervan dat het ja, op school wordt uitgelegd? Ja, dat is wel goed eigenlijk. Dan krijg je voorlichting van over hoe je met het verkeer moet omgaan en zo. Wat heb je vandaag gedaan? Gekeken naar een cabaretshow en er aan het einde over gepraat. Wat heb je ervan geleerd? Dat je veiliger moet zijn in het verkeer. Vind je dat goed dat het wordt uitgelegd aan de jeugd hier op het Swingcollege? Ja, want er zijn er veel die dat niet doen. Ja, niet goed opletten. Er wordt wel eens een agent uitgenodigd, dat lukt regelmatig niet. Die stel ik altijd de laatste vraag. Of hij of zij wel eens naar mensen toe heeft moeten gaan om te vertellen dat hun man, vrouw, kind is omgekomen in het verkeer. Dus met z'n tweeën naar de flat waar die meisje woonde. Lift erboven, galerij voorbij en stonden voor het raam. Hij kon naar binnen kijken, die ouders zaten op de bank televisie te kijken, gezellig met een bakje chips. En hij wist, ik moet nu op die bel drukken. En over een paar minuten is het leven van die ouders helemaal overhouden. En dat is dus ook de agent zijn werk. Hij moet op die bel drukken en het leven van die ouders overhouden.